Ik zit hier in Dokkum en ik ben op zoek naar Susanne Breuker. Ja, het waar is net zo mooi, maar ik heb wel een lekker verrassingspakketje mee. Susanne is namelijk ziek, ze heeft een hersentumor. En Ellie de Groot die stuurde ze een mailtje dat zij zit nog steeds altijd voor iedereen in kleer. En ze is ook bijna jitje, dus vandaar dat zij wel een lekker pakketje vertjent. Dus ik zal even zien dat ze thuis is. Oké, hier de bel. Hartstikke mooi. Nou, daar komt echt al iemand aan. Dat is helemaal mooi. Ah, goeiedag. Is dit Susanne? Ja. Kijk wat naar voren komen misschien. Hallo, ik heb een mooi verrassingspakketje voor jou. Wauw, wat super. Ja. Dat ligt erop, hè net? Ja, wat super. Van wie? Ellie de Groot. Oh nee, dat meen je niet. Wat lief. Want wat is Ellie van jou? Nou, ik heb jaren met haar, 6 jaar, 7 jaar met haar samengewerkt. En eigenlijk is ze veel meer dan een collega. Gewoon echt een gouden persoon in mijn leven geworden. Een vriendin. Ja. Nou, die hier een mailtje stuurt en die vertelde, ja, dat is toen ziek best op het moment. Hoe gaat het nou? Naar omstandigheden goed. Ja, soort van. Klopt. Ja, nou, dat vindt ze natuurlijk heel vervelend. Maar ze zei, ja, ze is altijd positief en ze denkt nog steeds aan oren. Dus, hoe ze eigenlijk even iets terug dan voor jou. Nou, echt super lief. En zo is ze zelf trouwens ook van persoon. Absoluut. Ja, jeetje. En ze vertelde ook nog dat is bijna jitje best. Klopt, ja. Over 2 dagen, 30 december. En hoe oud was dat? 32. Ja. Nou, alvast gefeliciteerd en je hebt een hartstikke mooi pakketje. Daar kun je de komende dagen wel van genieten, denk ik. Nou, echt wel. Geweldig. Wat lief. Ja, nee, echt super dit. Jawel, hè? Ja, echt. Geweldig.